Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer belangrijk nieuws voor u en na de reclame ook ruimte voor interviews en achtergronden. Blijf kijken, want dan blijft u op de hoogte van wat er allemaal gebeurt op Curaçao. Zoals gebruikelijk hebben we Extra Journaal in een nieuw jasje gestoken. En op die manier willen we u zo goed mogelijk op de hoogte brengen van alle ontwikkelingen op Curaçao en de eilanden. Laten we beginnen met het nieuws. Zorgen over lokale vissers. Er zijn zorgen ontstaan over het lot van de lokale vissers als volgende week de grenzen opengaan voor de Venezolaanse vissers. Een Piwelvaart heeft vandaag tegen de Extra gezegd dat hij uit naam van de lokale vissers zegt dat er de afgelopen jaren veel is geïnvesteerd, maar dat dat wellicht teniet wordt gedaan als dadelijk de grotere vloot uit Venezuela komt. Hij vraagt om aandacht voor het lot van de lokale vissers op Curaçao. Onbegrip over kritiek op Politour. Gisteren hebben we aandacht besteed aan de kritiek die minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, had over het functioneren van Politour, de toeristische politie om het zo te zeggen. Vandaag zegt Humphrey Josefa van Politour dat de kritiek zonder basis is en ongegrond. Politour heeft helemaal geen geld over, er is juist geld te weinig. Er zijn momenteel 10 veiligheidsagenten in dienst en dat zouden er eigenlijk 35 moeten zijn, zo zegt Josefa. Hij hoopt binnenkort in gesprek te kunnen gaan met Rui Sandro Seintje hierover. Grote stap voor ongedocumenteerden. Momenteel is het een probleem dat de mensen die ongedocumenteerd op Curaçao zijn geen verzekering voor gezondheidszorg kunnen afsluiten. Eerder deze week was er een bijeenkomst van Human Rights Defense Curaçao, waarbij presentaties werden gegeven van 2 verzekeringsmaatschappijen die op die manier ervoor willen zorgen dat ongedocumenteerden toch verzekerd kunnen worden. Dat is ook bijvoorbeeld gunstig voor de verzekeringsgeld dat betaald moet worden als ze naar het ziekenhuis moeten gaan. Oplossing voor conflict Damen. Gisteren legden werknemers het werk neer omdat er een conflict was ontstaan over de betaling van overtime. Damen wilden time back geven, dus vrije dagen in ruil voor het overwerk. Daar was vakbond PWFC het niet mee eens en ook de werknemers waren het er niet mee eens. Uiteindelijk is het door middel van een gesprek uitgekomen en gingen de werknemers gistermiddag weer aan de slag. Vrijdag wordt het geld overgemaakt. Voeding fors duurder in 2022. We merken het allemaal. Het is duurder als je naar de supermarkt gaat. De inflatie in 2022, volgens officiële cijfers, was 7,4%. Maar voeding was duurder dan dat, of was hoger. De stijging van voeding in het afgelopen jaar was 11,4%. Maar als je kijkt naar vlees, kip en vis, dat is in 2022 met 16% gestegen. En graanproducten met 17%. Olieproducten die je nodig hebt om te koken zijn zelfs met 18% gestegen. En dat weet iedereen die regelmatig boodschappen doet. Het leven is duurder geworden. Schoolkinderen zijn onwel geworden tijdens een sportactiviteit bij SDK. Gisteren zijn 11 schoolkinderen onwel geworden tijdens een sportactiviteit. Het ging om hyperventilatie, trillingen. Het zekere werd voor het onzekere genomen en de kinderen zijn naar het ziekenhuis gebracht. Er is ook samengewerkt met het ADC om te zorgen dat de kinderen de best mogelijke medische behandeling krijgen. Daarna zijn er allemaal controles geweest bij SDK, onder meer naar het water. Maar volgens de FDDK is er niks mis met het water en gaat het naar omstandigheden goed met de kinderen. Curaçao verliest met 7-0 van Argentinië. Toch was het een groot voetbalfeest. De spelers van Curaçao hebben gisteren gespeeld tegen wereldkampioen Argentinië in een uitverkocht stadion in Córdoba.
Het werd 7-0 met 3 doelpunten van Lionel Messi. Maar de spelers van Argentinië waren vol lof over de inzet van Curaçao. Zo gaf Lionel Messi zijn shirt aan El Oroom. Er werd een shirtje gewisseld en de keeper kreeg te horen van Messi dat hij het heel goed had gedaan. Ondanks de 7 doelpunten een paar hele mooie reddingen had verricht. Dus al met al toch een bijzondere wedstrijd. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de reclame. Kumisa dia com opção de 2 breakfast combo de Subway. Si awe botingana de Kumisa dia com 6-inch com webo com queijo e bo coffee of thee de barista of 6-inch com queijo, webo of ham. Também com thee of coffee de barista. Esse tá querendo nabo? Passa no Subway e compra de nos breakfast combo. Check nos Facebook page of website subway.cv. De bevolking van Curaçao neemt elk jaar af. Als je ziet dat de bevolking van 2015 tot 2023 met meer dan 8000 mensen is afgenomen, is er sprake van een gestage achteruitgang. Hoe komt dat nou? We spraken erover met Jean de Boer van het Centraal Bureau voor de Statistiek voor Curaçao. Hij noemde verschillende motieven voor deze achteruitgang in de cijfers. Dat spreekt voor zich dat jongeren nog steeds het buitenland verkiezen om te studeren en nooit meer terugkomen. En we weten ook dat er dus minder kinderen geboren worden. Dus dat zitten wij structureel mee. 60-plussers die nog steeds aan het toenemen zijn. De vergrijzing blijft toenemen. Dus ja, dat is basically dus wat er eigenlijk gebeurt, ja. Maar daarnaast zie je dus mensen, 40ers zeg maar, die ook volgens de cijfers vaker het land uitgaan. De cijfers vertellen dus dat de 44-jarigen ook het land uitgaan. En ja, we weten afgelopen tijden hebben we rakkenklappen gehad in onze economie. Mm-hmm. We hebben een van de pijlers hebben we ook verloren, dat was de raffinaderij. Dus dat zegt al heel wat. Dus dat mensen in die leeftijdscategorie vooral wegtrekken. Dat de bevolkingscijfers afnemen, laten de cijfers keer op keer zien. Maar wat zijn nu de gevolgen hiervan? We vroegen het aan Jean de Boer van het Centraal Bureau voor de Statistiek hier op Curaçao. Genoeg reden om daar iets aan te doen, denk ik. Niet door het CBS, maar dat moet wel opgepakt worden. Want het is geen gezonde ontwikkeling. Ja, zeker. Als je rekening houdt met het feit dat de bijdrage aan pensioenen, zeg maar de mensen die moeten werken om zeg maar de economie te laten draaien, de koopkrachten, voor de koopkracht te zorgen en dergelijke. Ja. Dat wordt minder. Dat wordt minder, inderdaad. De kustwacht de kustwacht op Curaçao, en ik wilde zeggen de kustwacht van de eilanden hier in het Caribisch gebied, gaat meer controlepatrouilles uitvoeren. Specifiek op Curaçao zal er strenger gecontroleerd worden naar pleziervaartuigen die, zonder dat ze daarvoor de vergunning hebben, mensen een dagje rondvaren. We spraken erover met Chalique Clement van de kustwacht. We hebben gemerkt de laatste paar maanden dat er steeds meer pleziervaartuigen zijn die illegaal charteren. Met charteren bedoelen wij dat zij toeristen of passagiers aan boord meenemen voor een uitje naar Klein Curaçao, een dagje uitje en ook in Santa Barbara. Hetgeen wat er dan gebeurt is dat zo'n pleziervaartuig die dan als een commercieel boot wordt ingezet, niet alle documenten in orde heeft, maar ook niet alle veiligheidsmiddelen in orde heeft. Dus het is gevaarlijk. Ja, bijvoorbeeld veiligheidsvesten. Moet je dan voorstellen, als je dan meer passagiers aan boord hebt, dan heb je niet genoeg veiligheidsvesten voor die personen. En als er iets gebeurt met zo'n vaartuig, dan zijn er mensen die dan geen vest hebben. Zijn er ook incidenten geweest of niet? Nou, dat gebeurt gelukkig tot nu toe kleine incidentjes. We hebben ook boten die wel eens motorpech hebben.
En dat soort zaken die worden heel vaak door ons geholpen of door Citro. Citro helpt ook heel vaak met sleeptouwacties. Maar het zijn toch kleine incidentjes die uit de hand kunnen lopen. En daarvoor zijn wij van de kustwachter om mensen bewust te maken dat het belangrijk is om alles op orde te hebben op die boten. Charlie Clement van de Kustwacht heeft ook aangegeven dat de Stichting Belasting Accountantsbureau, SBAB, ook zou deelnemen aan de controles op de pleziervaarten. En dan hebben we heel mooi nieuws voor de Ajax-fans. Er is al een contract tussen Curaçao, een sponsorcontract tussen Curaçao en Ajax. Vanochtend vroeg werd bekend dat dat contract verlengd wordt. In ieder geval tot en met seizoen 2023-2024. En dat betekent dat Ajax blijft spelen met het logo van Curaçao zichtbaar op de mouw. Dat gebeurt zowel in officiële wedstrijden in de Eredivisie als bij de KNVB-beker en het Europees voetbal. Ook blijft Curaçao zichtbaar in en rond het stadion en in de content op de kanalen van Ajax. En voor de fans nog heugelijker nieuws. Deze zomer komt er weer een delegatie van Ajax op bezoek naar Curaçao. En dit keer zijn het de Ajax Legends. Dus oudspelers van Ajax die nog steeds door de fans worden bewonderd, zullen hier op Curaçao te zien zijn. Maar het is vooral goede reclame voor Curaçao en dat is mooi nieuws. Dit was het belangrijkste nieuws in het Nederlands. Ik ben blij dat u heeft gekeken. Morgen zijn we er weer en ik hoop dat u er dan ook weer bent. Tot ziens.